Dag lieve mensen, dit is aflevering 2 van Zo kat het ook. We hebben vorige keer kennis gemaakt met de Vendetta, dat zwart-witte katertje bij de dierenambulance. En we zijn nu bij het huis waar hij tegenwoordig woont, want hij is inmiddels geadopteerd. We gaan binnen even kijken naar Vendetta zelf en we praten met zijn nieuwe baasje. En horen hoe het gaat. Ik ben heel benieuwd naar of hij goed hersteld is en of hij een beetje op zijn plek is hier. Weet je het nog? Hé hey, Jochie, hij is zeker gegroeid hè, intussen. Ja. Het was alweer een maandje terug toen we die opnames maakten. Ja, want hij is nu 2-3 weken hier. Ja, ik zit hier op de bank met Ilse Duivenstein. En de kinderen, de nieuwe baasjes van Vendetta de kat, die wij hebben gezien bij de dierenambulance. Dus die is door jullie geadopteerd en die woont lekker hier. Hoe gaat het? Goed. Gezellig hè? Ja. Ik zie gelijk ook al dat Vendetta het heel leuk vindt hier. Het ideaal huis. Jullie waren toe aan een kat. Hoe ben je bij de dierenambulance terechtgekomen? We hadden afgesproken, ik wilde dat heel graag, dat het een kat zou zijn uit een asiel of iets dergelijks. Ik had een aantal keer bij dierenasiel gekeken en ik wist van iemand die in een asiel werkt, dat de dierenambulance soms ook dieren in de opvang heeft. En we hadden ons ook opgegeven bij een asiel, daar waren we net wat te laat. En ineens zag ik bij de ambulance een kat die met wat grotere kinderen kon zijn, en et cetera. Nou, het leek allemaal te passen. En we waren door de ballotage, ja. Want er viel me echt op, vreselijk goed bij al die opvangcentra wordt er gekeken naar, is dit wel een goede plek voor dit beest? Ja, om de kans dat ze na 3 weken weer terugkomen zo klein mogelijk te houden. Ja. Ja. Heeft hij ook een chip gekregen en staat hij op jullie naam geregistreerd of staat hij nog op de dierenambulance geregistreerd? Hij heeft een chip, hele medische rambam hebben ze daar geregeld. Hij heeft een chip gekregen en hij staat dan nog op naam van de dierenambulance in de chip. Dus als hij een keer wegloopt of iets, dan komt hij ook meteen op de plek waar hij bekend is. En dan weet de dierenambulance weet jullie weer te vinden dan? Juist. Ja, zij zijn 24 uur per dag bereikbaar, ja. Dus dan is hij altijd op zijn goede plek. Laat hij hem naar buiten of blijft het een binnenkat? We willen hem wel buiten laten. Ik wil dan per se met een riempje of iets, want ik vind het anders zo zielig voor de vogels en voor de buren. Mm-hmm. En misschien dat we nog iets op het balkon of in de tuin van een ren maken. Dus ik vind het leuk als hij wel buiten komt, maar onder begeleiding. Ja, dat begrijp ik. Ik heb altijd tegen cliënten gezegd dat ik adviseerde om katten naar buiten te laten. Want ik merkte dat katten die buiten komen zijn gezonder en gelukkiger dan de katten die altijd binnen zitten. Het is wel zo dat bij katten die buiten komen dat ze grotere kans hebben op ongelukken en vechtpartijen en dat soort dingen. Maar ziektes zoals obesitas en blaasontsteking en suikerziekte komt bij buitenkatten veel minder voor dan bij binnenkatten. Ja, zoals we zien is het echt een echte huiskat geworden. Die kleine Vendetta. Hebben ze daar nog iets over gezegd bij de dierenambulance, over eten? Ze hebben gezegd dat zij hem 2 keer per dag brokken geven en 1 keer nat voer. Nou, voor mij als kattenondeskundige, ik wist er allemaal niks van, maar ik ben naar de lokale dierenwinkel gegaan en ik heb daar heel college kattenverzorging gekregen. Maar ik wil altijd wel even waarschuwen dat als katers net gecastreerd zijn, dan verandert de stofwisseling en hebben ze ook veel minder eten nodig. En als ze dan zelfde hoeveelheid eten blijven krijgen die ze gewend waren te krijgen voor de castratie, hebben ze gauw de neiging om te dik te worden. Ik zou voorkomen dat er de hele dag eten staat. Dat zou ik zeker ook niet doen. En wat ik zelf een beetje eng vond van gaat die kat wel op de kattenbak of zijn wij ieder uur ergens plas of poep aan het opruimen? Nou, dat is briljant gaan. Nou, hij zat al een tijdje daar en heeft hij altijd ook een kattenbakje in zijn hokje. Wat dat betreft ben ik echt zo vol lof over hoe hij daar is voorbereid op om bij ons te komen wonen. Ja. Maar dat hoeft helemaal niet zo'n groot ding te zijn. Het kan ook gewoon zo'n afwasstijltje zijn met een beetje kattengit erin. Als er een kap overheen zit, kan die er zelfs vanaf. We hebben nu zonder kap. Ja, dat is beter. Maar dat is ook een dingetje. Het eerste wat we zeggen als katten in huis gaan plassen is zeggen tegen de baasjes, haal de kat maar van de kattenbak af. Dat kan zeker helpen dat het ellende te voorkomen. En als jullie bezoek krijgen, hoe reageert u dan?
Als Joek komt, dan is die vrij rustig, omdat ja, Joek is er best wel vaak. En dan was er ook bij toen we hem gingen ophalen. En reageert niet bepaald of zo. Hij komt er wel gezellig een beetje bij zitten dan. Ja. Het is een goed teken. Is hij al begonnen aan de bank te komen, dat soort dingen? Ja, ik heb bewijs dat hij dat bij de keukentafel doet. Hij heeft de keukentafel daar zo, heeft hij helemaal open, bijna open gekrapt. Dus je ziet echt een beetje je ziet de lak eraf gaan. Ja, ik denk dat als je katten van die dingen gaat aanbieden waarop ze kunnen krabben, dat ze dan in je meubels met de rust laten. Nou, we hebben van dat sisaltouw, wat we er misschien nog om gaan doen. En toevallig is de keukentafel, die mag wel wat markeringen hebben. Ja. Dus het heeft inderdaad zo'n paaltje in de gang staan. Wat wij in de kattenpension deden, we hadden ook van die krabpaden. Maar gewoon een stukje hout, gewoon een houten plankje op een beetje de hoogte dat hij er net bij kan. Gewoon in de muurschroef of in de deurpost. Dus dat is ideaal. Dan gaan ze aan het hout beginnen en dan laten ze de rest van je haars met rust. Van de week zat Vendetta Rogier zijn haar schoon te likken. En dat was zo mooi om te zien. Voor de tweede keer. Maar we zeiden wel, laat opa het maar niet weten. En wil jij, Hiske, wil jij vertellen wat jij hoopt dat Vendetta binnenkort gaat doen? Op mijn bed zitten. En op mijn schoot. Ja, dit pakt helemaal prima uit. Vendetta is duidelijk op zijn plek. Dit is echt een ideaal huis en een gezin voor een jonge kat. Dit gaat helemaal goed uitpakken. En het is ook een leuke aanvulling. Die mensen hebben gewoon een leuke vriend erbij. Een nieuw gezinslid. Dus een heel goed idee geweest voor jullie om daar te gaan kijken bij de dierenambulance. Echt een aanrader.